Een 31-jarige Poolse arrestant is juist jong verstoren in het ziekenhuis in Drachten. De man wie kwart na zijn oorhouding net goed worden. De politie pakt hem op na een melding van huiselijk geweld op het Jereveen. De Rijkse Charge zal de zaak onderzoeken. Het Europaplein in Ljouwert kan op een scheppen. Een grote meerderheid van de Rie in Ljouwert stemt met de juiste jong maar in. Het wordt een turborotonde met 3 fietstunnels. Na kritiek van omwenners komt er wel een extra aanrit naar de Schildersbuurt. Een wilde fox had de laatste dagen voor opspoorzwaardig op jachthaven Lunegot bij Dokkerbanaie Zielen. Het beest karrelde tussen havengasten en boten terug en liet hem net verjaaien. Omdat de havenmeester benauwd wie dat de fox mogelijk ziek is, had het beest maar de vrije loop doen. Het Fries Museum houdt in de maanden mei Omroep Friesland een talentenjacht naar amateurkunstners. De ziektocht is van begin tot om hier op televisie te zien. Het programma wordt mij mogelijk maken door de Bank Giro Loterij. Jong kans op buiken, het wordt 11 graden. Morgen ek enkele buien, maar ik droeg een momenten maar zinnen. Bij een temperatuur van goed 16 graden.